We gaan naar Griekenland. We moeten meteen maar even praten, Ingeborg, als je het goed vindt, over een club mensen die wij niet kennen. Hier in Nederland, althans. De Gouden Dageraad. Chrysi Avri heet het in het Grieks. Dat was vanaf 1993 tot nu een ordinaire knokploeg. De actieve partijleden zijn jongens die iets te veel naar de sportschool gaan. Een beetje griezelige dames, oud en jong, die lijken op Elena Ceausescu. Politieagenten, kruideniers, dat zijn de actieve leden van die politieke partij. En ze staan bekend om hele nare dingen. De afgelopen 2 jaar hebben ze speelplaatsen in Athene, in de slechtste wijken van Athene, waar inderdaad heel veel illegale immigranten zijn op dit moment. En waar de criminaliteit ook echt heel erg is toegenomen. Daar hebben ze speelplaatsen ontruimd van zwarte mensen. En dat ging altijd met geweld. Ze hebben ook in afschuwelijke, armzalige kelders, waar al die illegale immigranten bovenop elkaar wonen, molotovcocktails naar binnen gegooid, waardoor mensen echt heel ernstig gewond zijn geraakt. Werd dat dan allemaal niet vervolgd door de politie? Jawel, dat wordt allemaal wel vervolgd, maar er gebeurt helemaal niks mee. Ze zeggen dat ze het vervolgen, maar er is nooit iemand... Ja, dat is trouwens niet waar. Er zijn een aantal leden van Chrysi Avri opgepakt. Zelfs de leider, die heeft in de jaren 90 in de gevangenis gezeten, in de Korydallo, waar ook, heel interessant, alle kolonels van de afgelopen junta hebben gezeten. Dat was interessant, hè? Die dictatuur. Iedere kolonel deed de andere kolonel in de gevangenis. En die zaten daar dus met z'n zevenen. Maar daar kwam deze leider van Chrysi Avri Gouden Dageraad bij te zitten. En hij sprak altijd met trots over het feit dat hij met die kolonels in dezelfde afdeling had gezeten. Afijn, het zijn hele nare mensen. En het is ongelooflijk dat ze nu met bijna 7% in het Griekse parlement zijn gekomen. Iedereen verwachtte dat ze de kiesdrempel van 3% zouden halen. Ja. Maar 7%, 22 zetels, dat is onvoorstelbaar. We hebben even wat kleine beeldjes van de trawanten achter elkaar gezet. Emma, Kimi, Chrysi Avri! Για μια Ελλάδα που δεν θα έχει καταντήσει κοινωνική ζούγκλα από τα εκατομμύρια τους λαθρομετανάστες που μας έφεραν στην πατρίδα μας χωρίς να μας ρωτήσουν. We will put mines back to our borders with Turkey because Turkey has its mines. We don't have them. We took them out and we will stop all these people coming in. I mean, I'm just talking for the first things, yeah? Je hebt ze ook zelf ontmoet, hè? Ja. Ik was vorige week in Griekenland. Ik ben net 2 dagen terug. En ik ben niet alleen in Athene geweest, maar ook op het eiland waar mijn huis nog steeds staat. En op een prachtige lentedag, strak blauwe hemel, stralende zon, bloemenpracht, alles stond in bloei. Het haventje werd net wakker, 's ochtends vroeg komen 12 van die gorilla's van de Flying Dolphin, de Hydrofoil boot, af. En die verspreiden verkiezingspamfletten. En daar zaten allerlei mensen op terrasjes, de dagjestoeristen die waren net aangekomen. En tot mijn verbazing namen mensen dat nogal passief aan. Dus ik kreeg ook zo'n brochure in mijn hand gedrukt en dat begon ik te lezen. En toen zag ik dat daar echt krankzinnige dingen in stonden. Zoals? Die absoluut te vergelijken zijn met hoe de Joden werden beschreven in 1933 door de nazi-propaganda. Alle illegalen in Griekenland, alle immigranten zijn een ongedierte. En Griekenland moet schoongeveegd worden van dit ongedierte. Een beetje zoals de Hutus over de Tutsi spraken. Het woord kakkerlakken kwam er nog net niet in voor, zal ik maar zeggen. En nou, het was echt afschuwelijk. En nou ja, jullie kennen me een beetje, dus ik begon te schelden en te schreeuwen en dat papiertje op de grond te gooien en daarop dat te vertrappen. En toen gebeurde het meest angstaanjagende, want toen bleef het stil om mij heen. Ik stond in die haven, waar ik al 30 jaar kom, waar ik een groot deel van de mensen ken. Jullie moeten voorstellen, een soort schiermonnike oog met 3000 mensen. Nou, als je daar 30 jaar komt, ken je er een boel van. En al die mensen, de tavernehouders en caféhouders en ook expats die daar wonen, die gingen zo tegen de muur staan. En die keken naar mij en die schudden hun hoofd. En
Ik was niet een roepende in... Ja, ik voelde me niet een roepende in de woestijn. Ik was er één. Waarom zijn zij zo bang? Nou, dat begreep ik dus niet. Dus op een gegeven moment, ja, dan houdt het op. Zij antwoordden trouwens heel agressief. Ze zeiden hele agressieve dingen tegen mij. En nou, wat jullie ook net zagen in dat filmpje... bij die persconferentie, dat die idioten, die hooligans bijna... die komen er binnen en zeggen, sta op, want onze leider komt binnen... en uit respect moeten jullie opstaan. Zo begonnen ze ook tegen mij te gillen. Nou, op een gegeven moment heeft dat geen zin meer. En bovendien, dat papiertje was al helemaal vertrappeld. Daar kon ik niks meer mee doen. Dus toen ben ik een beetje gefrustreerd en boos en verdrietig een straatje ingelopen. En toen werd ik opeens aan mijn jasje getrokken. En zeiden ze, ja, maar dit doe je helemaal verkeerd. Dit zijn niet de mensen tegen wie je je stem moet verheffen. Dit zijn mensen die je huis vinden en het dan in brand steken. En ik werd toen niet bang voor mijn huis, maar ik werd wel bang om te zien dat die mensen zo ontzettend veel angst veroorzaken. Die mensen stralen echt terreur uit. Maar hoe kan het, Ingeborg, want wat jij omschrijft is een criminele organisatie. Ja. Hoe kan dat dan in het parlement komt? Nou ja, het is shocking. En mijn verklaring is, wij onderschatten hier in Nederland hoe ongelooflijk heftig de woede is jegens de bezuinigingsmaatregelen van Europa. Ik ga één parallel trekken. Griekenland bevindt zich nu bijna in dezelfde situatie als Duitsland in het interbellum. Dus tussen twee wereldoorlogen? Tussen twee wereldoorlogen in. Toen moest Duitsland, die de Eerste Wereldoorlog verloren had, oorlogsgelden betalen, dus boete betalen. Ja. En ze werden geschoffeerd door de rest van de wereld. Griekenland zit nu in een situatie waarin ze ook voelen alsof ze een oorlog die ze niet gestreden hebben, verloren hebben. Geld moeten betalen, onmenselijke bezuinigingen moeten doorvoeren. Ik kan het niet genoeg herhalen. En ze worden geschoffeerd door de rest van Europa, Nederland in kluis. En u doet er ook behoorlijk aan mee. Dus dit richt je tot er is Ronald Plasterk, ja. Dus dit is een vruchtbare voedingsbodem voor ongezondes volksempfinden en allerlei onderbuikgevoelens. Ik heb veel mensen gesproken die tegen mij zeiden, we gaan of extreem links of extreem rechts stemmen. Het deed er niet toe wat. Is er niet doorgedrongen in Griekenland dat ook Ronald Plasterk en de anderen de helft van de Griekse schulden al betaald hebben? Nou, dat is helemaal niet waar. Want dat is niet betalen, dat is flink lenen tegen hoge rente. Wij lenen van de Europese Bank voor 2 punten. Het maakt me niet zo gek uit, maar zo'n haircut betekent wel degelijk dat je inderdaad 100 miljoen euro waar de ABN AMRO niet meer aan meedoet. Dat zijn vooral de buitenlanders. De ABN AMRO wilde daar niet aan meedoen. En er is een haircut van 100.000 het gaat erom, privé, niet staats. Het gaat er natuurlijk om dat die buitenlanders tegen wie die enge club zich richt, dus de migranten, die zijn er niet de schuld van dat Griekenland er zo slecht voor staat. Nee, natuurlijk niet. Maar dat had je toch ook in de crisistijd in Duitsland. De Joden waren ook niet de schuld. Dus dat is zo oud als de weg naar Rome om buitenlanders, mensen die anders zijn, er de schuld van te geven. Dat is natuurlijk afschuwelijk. Ik vind wel dat je moet oppassen, want je legt er nou een soort automatisch verband met maar wat ze hebben ook nu een swastika-symbool en ze minnen Hitler enzovoort. We vinden het denk ik allemaal even afschuwelijk. Ja. Maar er is natuurlijk in het verleden in Griekenland een en ander misgelopen, waardoor mensen geen belasting betalen, waardoor er sprake is van corruptie en allerlei andere dingen. En er komt een moment dat je zegt, als wij samen in een economische unie zitten, moet dat nu rechtgetrokken worden. Parallel daaraan moet je schulden kwijtschelden. Dat gebeurt ook. Ja. Ik ben het overigens ook mee eens dat er nu een programma moet komen om verder in Zuid-Europa, ook in Griekenland, te zorgen dat er niet alleen bezuinigd wordt, maar dat er ook weer dat ik u tot deze opmerking heb kunnen verleiden. Dat nee, want dat is geen verleiding, want dat vond ik, en dat heb ik ook vaak gezegd. Maar ik vind het een beetje misplaatst om nu een direct oorzakelijk verband te leggen met de opkomst van deze afschuwelijke beweging. Wouter Koolmees, hoe kijkt u daarnaar? Want er is lang gedebatteerd over Griekenland als een land dat gered moest worden. En er waren ook allerlei stemmen van, laat ze het maar uitzoeken. Nu lijkt het erop, nu Griekenland bijna niet meer te regeren valt, gezien al die niet te maken coalities, dat het misschien, wat zou het kunnen zijn? Zou Europa nog steeds zo bang zijn als Griekenland eruit stapt? Ja, nog steeds is er wel grote onzekerheid over wat dat betekent voor de rest van Europa. Met name de vraag voor Spanje en voor Italië. Als Griekenland zou uittreden uit de euro, dan is de vraag, wat is het volgende land dat ook gaat uittreden? En ik ben het met de heer Plasterk eens. Er is 100 miljard van de schuld is er afgeschreven, zou ik maar zeggen. Een ander groot deel van de schuld is in handen van de andere overheden. Ook van de Nederlandse overheid.
wat in Griekenland moet gebeuren is dat er weer perspectief moet ontstaan. Tegelijkertijd, wat je ook ziet, en dat is natuurlijk ook een beetje de frustratie bij ons ook in het parlement, is Ierland en Portugal hebben dus soortgelijke maatregelen moeten nemen om de begroting op orde te brengen. En dat gaat een stuk beter. Griekenland is wel een slagje erger, hoor, dat ben ik onmiddellijk met u eens. Maar ze kunnen niet meer. Al 2 jaar lang is het dus heel erg ingewikkeld. Er zijn allerlei politieke spelletjes in Griekenland. Bijvoorbeeld Samaras, nu de grote winnaar, of de grootste partij in Griekenland, heeft eigenlijk een jaar lang PASOK, de vorige regering, obstructie gepleegd. En dat heeft alles vertraagd. En dat blijft nu boven de markt hangen steeds. Elke keer is er een soort vertragingstactiek. En dat moet ook maar is er nu een kans dat door al deze toestanden Griekenland uit de Unie, uit de euro gaat? Ja, die is dichterbij dan ooit. Ja, geef ze een percentage aan. Nee, dat kan ik niet zeggen. Want het is koffiedik kijken. Nee, het is zo dat op dit moment Griekenland onbestuurbaar is. Er is geen meerderheid te krijgen. Hè. De eerste partij, de grootste partij dat de Griekse VVD, de Nea Demokratia is, van Samaras, die heeft vandaag de opdracht gekregen om een coalitie te formeren. Daar heeft hij 3 dagen de tijd voor, maar hij heeft hem na 3 uur teruggegeven. Ja. Dan krijgt de tweede partij, dat was de grote verrassing van de verkiezingen, dat was niet de Griekse PvdA, de PASOK, maar Syriza, extreem radicaal links, een afsplitsing van de communisten. Die krijgt morgen om 2 uur Griekse tijd, 1 uur Nederlandse tijd, de formatieopdracht. We zullen zien hoeveel uur die erover gaat doen. Dan krijgt de derde partij een opdracht. Er mogen niet meer dan 9 dagen geformeerd worden. Dus na 9 dagen zou het kunnen dat er nieuwe verkiezingen komen. Daar kan de president toe beslissen. Maar in ieder geval is het zo dat Griekenland en ook Frankrijk met Hollande een heel groot nee tegen het bezuinigingsbeleid van Europa hebben gezegd. Daar gaan we zo over praten met de mannen hier aan tafel. Voor het zover is, dit is al dus een aankondiging voor dat gesprek. We hebben ook nog de aankondiging dat Ralf Tuin weer gaat roeien. Dat heeft hij vaker gedaan en daar bij ons aan tafel over verteld. En daar beginnen we mee na de ZEP-service.